Goedemiddag, beste kijkers, en welkom in Lippenhuizen. Deze week is het aan Lippenhuizen zich te laten zien aan de provincie Friesland. In de introfilm heeft u kunnen zien hoe ik en mijn mede-presentator Turf elkaar gevonden hebben na vele jaren verstijfd te hebben gestaan langs de weg. Zijn we blij dat we elkaar weer innig kunnen omarmen. Doordat ons prachtige dorp tussen turf en heide ligt, is er geen geschikter duo om u te vertellen wat u deze week van ons kunt verwachten en wat er komen gaat. Correct. En wij willen jullie graag zien laten dat er in ons dorp een verskaard aan talenten is. En als die talenten geven... Jongens, wat maakt dat? De camera's erin al, die in dit soort beeld, dat kent dan net. Aan de kant, voet. Wat is dit toch? Ken je met hier hinnen? Smerige jongens toch? Ik hier stond een hulskocht op hem te wachten. En je moet ze bij waarom roepen? Dat kent toch net? Smerige jongens. Ik moest dan hele prutte kroon hebben. Van mijn heidebitter, dat snap je hem toch wel. Want ik moet die kruken hier nog vullen. En als dat net rooit, dan kan ik het wel in een week erin letten. Snap je hem het? Ja, sorry meisje. Ja, ik had nog bezocht om die vrouw hier bij te krijgen, maar er is nog wat kwart en die liet ze net zo reden dat het in het doos. En waar had ik nog nodig om die 1000 krukken te vullen? En daar komen we deze week nog wel op. In ieder geval, het thema deze week is de kracht van een miniskip. Zo binnen we samen sterk. En wij willen graag dat al die talenten naar onderdak krijgen. En deze talenten zullen haar Joert aan jou voorstellen en zelfs vertellen hoe hun programma eruit ziet. Inderdaad, de kracht van gemeenschap is het thema van vandaag. Vandaag in de uitzending een voorproefje voor wat u de komende week te zien krijgt. En waar u thuis ook aan mee kunt doen. We beginnen dan ook waar iedereen ooit begonnen is, op de basisschool. Ik geef dan graag het woord aan de directrice Marti Del Grosso. Op uw squalle de Vlecht, een van de iepenbieren basissquallen van Primo Opstelon, zitten 124 bijen. Wij binnen een zoene squalle. Sint-Wurg hiet dat een griene squalle. In april is de inspectie west en die weer tevreden. En dan binnen wij dat ook. We hebben een protte omtinken van het leren. Er komen de creatieve vakken aan bod. Uw squalle had bestaansrecht. Alle bijen van uw dorp en omkrieten binnen welkom. We hebben een brede maatschappelijke functie in uw dorp. Wij verbinden meesken met de maatschappij waarin we leven. Daar binnen wij in Lippenhuizen Grutskop en mooi recht. We hebben in uw dorp verlet van een mooi plakje. Een multifunctioneel centrum of brede squallen zoals dat heet. Wij zeggen een gebouw met een protte mogelijkheden. Er binnen al plannen. Dat is mooi. Er is ook een begrutting naar. Dat is ik mooi. Maar een begrutting met een gat erin. En wat ontbreekt, krijgt geld. We hebben financiële stiepen nodig. Ik roep, inwoners van Lippenhuizen, alle mensen die nou naar de televisie joggen en mensen die Lippenhuizen een warm hart te dragen op, doch mooi. De bijen van squallen verkeer je haar een kunstwerk. Voor alle orenacties kun je hem op onze website zien. Ik zeg maar zo, doch het voor die dwarp, doch het voor dit dwarp. Sasa, jongens en famkes en alle jaren mensen thuis. En nu mag ik vertellen wat er morgen komt. Ja, de squallen die ken ik heel goed. Ik zal het je vertellen. Groep 8, Gietjongen, een rap uit hun musical. Ja wist, veroordelen. Daar houden zich mee bezig. En dan de djembe-groep. Hij is professioneel en echt weer een hele protte band, doch daar aan mij. Dan is er nog de kunst onder tafel. 5 Lietse kunstenaars die praten met Wilke de Jager. Kunstenaar uit Lippenhuizen, uit Tusdorp. Dat wordt hartstikke interessant. En ja, ik mag hier komen en ik ga wat dwaan van groep 1, 2, 3, 4. En dan zongen we allemaal gewoon een lied. Je vrienden gaat dat begeleiden en ondersteunt terug de muzikus Jan Arment met zijn accordeon. Nou, en als dit al hier gebeurt, dan wordt er een heel mooi kunstwerk maken.
van dingen die het opeten kisten. En als alles voorbij is, dan mag alle jaren jemmen, maar er een stukje van eten. Nou, als dat net een mooi programma is, jongens, ik zou zeggen, alle jemmen en moon. De kracht van sport en beweging. Binnen een klein dorp als Lippenhuizen kent iedereen elkaar en wordt veel vrije tijd met elkaar doorgebracht. Zo zijn er ook vele verenigingen en clubjes die met elkaar de sport bedrijven. Zo hebben wij gymnastiek vele Friese kampioenen voortgebracht. Yes, hoge ogen op de demogiade. Volleybal, ook dit jaar weer vele prijzen gepakt. En voetbal, menig sterspeler en coaches voortgebracht. Alle vertegenwoordigd onder de paraplu van SV Tor. Sportvereniging Tot Heil Onze Ribbenkast. Opgericht in juni 1921. Naast deze vereniging zijn er nog meerdere sportieve clubjes actief. Zoals de Vrouwen van Nu, elke week actief. Klaverjassen, tot in de late uurtjes. De Liprunners, elke week actief. En de Keertsers van Tusken de Flatsen. Begonnen op de weilanden rondom Lippenhuizen. Dus vele activiteiten in ons dorp, maar verspreid over vele plekken en acterend in locaties welke soms nog stammen uit 1921. Daarom is het voor sport en beweging belangrijk om waar mogelijk met z'n allen op een nieuwe locatie sport te bedrijven. Vandaar dat ook sport en beweging er alle belang bij hebben dat Lippenhuizen een brede school als inspirerend gemeenschapscentrum krijgt. Liever vandaag nog dan gisteren. En dan nu de springgroep van Tor, die zijn warming-up doet voor de grote uitvoering van donderdag. Jonge bakkers in de dop kennen een eetbaar schilderij van Bruntsjes meidjen. Het grootste eetbare schilderij dat in Friesland en misschien wel in Nederland ooit maken is. Vroeger maakten de dwarpsbakkers van de veenarbeiders en de turfgravers deze eetbare turfjes waarmee ze de hongerige maagden vulden. Deze arbeiders in barre omstandigheden in het veen werken en een veeët groeven. Kom op jongens, we bakken ze bruin! Yay! Het veenvolk leefde in de turf, arbeidde in de turf en waar uitbetellen in turf. Ze leefden en werken op de beroemde bruntjes. Makken volgens een heel oud recept dat van geslacht op geslacht in Lippenhuizen trojoen is en steeds verbeteren waard. De jongste generatie had er nou een eetbaar schilderwerk van maken. De Wettetour uit Bruntjes in een omlijsting van 1,25 meter bij 3,75 meter. Wij ben je het dwanden met het bakken van de bruntjes naar het aloude receptje in Lippenhuizen. En daarnaast ik cake in verschillende kleuren, dat je zeggen. Wij doen dit omdat wij het grootste eetbare schilderij maatje. En dit is al hier een onzet wat wij in het najaar doen zullen. Dan willen wij graag het Guinness World Record langs de cake bakken wil wij verbeteren. Dat zit nu op 2,7 kilometer. En dat wil wij naar mensen strijden brengen.
Oké, en dan nou de aaien. Och, we hadden weinig. Oh, wij al zo mooi hier. Denk je dat de kippen hier hebben belegd? Tuurlijk, ja. Maar jij de beste. Tje, zoon. Nou kunnen we wel wat brownies bakken, hè? Wat roept het lekkers, hè? Ik ben helemaal bruin bakt. Maar het hebben die in mijn boter, mijn suiker, mijn cacao, wat eieren en mijn mol. Heel lekker. Zo maken we vroeger de bruintjes. Het is een heel moeilijk woord. Maar ja, we huis best de vroeger altijd op die. En we zijn best zo blij dat die beppers ze het een oor nemen kennen, want dan bloedt het in deze tijd. Goeiemiddag. Ah, goeie. We ben je wat lekker aan het bakken geweest, Rijtsma. Je mag wel even keuren. Ik kom graag controleren nemen. Ja, dit is goed geerbakt. Het is lekker smeuig. De geur had ze heel goed. Zo, dat zie je proberen. Ja, bakkers, dit is echt perfect. Wij bakken je nog even verder aan dit grootste ietsbare schilderij. En morgen kun je hem zien hoe het worden is en dan geef je hem pas opeten. Morgen! De kracht van jeugd en dwaan. Dan denk ik aan het jeugdwerk Lippenhuizen. Wij organiseren verschillende activiteiten voor de jeugd in de leeftijd van 10 en 15 jaar. Dat is prachtig om te doen. En we hebben altijd een soort willen met deze jeugd. Maar meestal vindt dit plak in het Lidshuis. In dezelfde ruimte als wij de hummeltjes bjatje. En dat kan vanzelfs net. Dat maakt oors. Een naaiplak in een eigen ruimte. In het naaie MFC. Dat zouden we wezen. Je moet zelf denken, wat had er een creëer jas komen. Maar dat had alles te krijgen bij de uitsturing van komende vrede. Dan laten wij hem zien wat wij zo al doen. En wij bezieken je met kennis over Friesland en in het bijzonder Lippenhuizen wat op te krikken. Het wordt een swingende en leerzame uitsturing. Dat kan ik je wel vertellen. Zelfs de man van Doutsen komt langs. Meer zit ik net. Dus meisken, ontvreed en schenvreed. Ik zit nu vastgeven wel. Kom maar in. Kom liedjes zo van mij, no must to go op berg. Peerbolo is wat dien eegjes binnen zet. Nog even skiet in drie, ja skiet in drie. Ja skiet in drie, ja skiet in drie. Nog even skroepen, ja het liedje leeuw blijft hoor. Maar lekker koersen liedje zo'n en te doen mooi. Skiet in drie, ja skiet in drie. Ja skiet in drie, ja skiet in drie. Doe liedje zo van mij, doe zo best in die dream. Ah, Adrie, waar ik ben mij, jongen. Ik denk dat ik de beste ben. Dus die min dream. Hoe lang zal cola stick of chips voor duivel steen? Nog even skroepen, ja het liedje leeuw blijft hoor. Maar lekker koersen liedje zo'n, een knallend mooi. Nou Adrie, wat er gebeuren mij. Het visking gaat zeker terug. Even een stukje ballen mee. Voor een colaatje van mij een biertje natuurlijk. Mijn vis is beter. Ik denk dat die van mij beter is. Nee, van mij. Kom een liedje zo'n van mij. Kom een liedje zo'n van mij. Kom een liedje zo'n van mij. Dat ziet er strijdlustig uit, onze stoere rocker tegenover de gevoelige troubadour. Het is een strijd tussen twee uitersten. En zaterdag volgt de ontknoping. Wie heeft deze spannende battle gewonnen en mag zich de maker van het nieuwe dorpslied noemen? Als ik muziek hoor, dan word ik altijd vrolijk. En jij, Adrie? Dat moet je snel, hè? Zo snel kan ik net. Nee, als ik muziek heb, dan ben ik helemaal gek. Dus eigenlijk ben ik altijd gek, want ik heb altijd muziek. En voor Lippenhuizen probeer ik altijd leuke dingen te maken. Lippenhuizen muziek in ons opstaat, omdat we natuurlijk een heel probleem hebben met de financiën in het dorpshuis. Daar hebben we binnen 4 concerten voor georganiseerd. Nou, dat is een leuk idee voor zo'n dorp. Hoe lang doet het dorp dit al? Dit hier komt voor de 5e keer eerste lustrum dus. En wij hopen dus weer een volle bak te krijgen en een hele grote band. Nou, dat zou leuk zijn. Hey, als jij vast klaar gaat staan, want je gaat nog een liedje doen, dan kan ik u thuis even vertellen
dat Adrie samen met Douwe Bouma uit James Taylor in het Friesk project een ingekorte versie van Do hast een vreun voor u gaat zingen. Dames en heren, Do hast een vreun. Als het tijden al net mooi zit, was de doos, maar wist net hoe. En niet nee, oh nee, niet slaggerdij. Sluit in eren tien kon mij en dream er maar mij voort. Het vaaks verjocht en bestoot dicht bij mij. Als mijn namen ook recht zijn en o wist bij zinnen erin, kom ik bij mij. Zo gauw als ik in. Winter maakt iets simmer als jij hest. Wel eens maar door is niet alles. En ik kom weer nooit die dag. Du hast een vreugd. Du hast een vreugd. Ik ben die vreugd. Als het maar wist dat ik de vaardij ben. Ik ben die vreugd, du hast een vreugd. Du hast een vreugd. Beste mensen, ik sta hier bij uw turfmeter. Van jood af houden we hierbij de stand van al uw acties. Want je hebt ondertussen wel begrepen dat wij heel graag willen dat al uw talenten een nij onderdak krijgen in het MFC. Nou ja, en dat kost het een paar centen. En vandaar dat wij zelf een keer warm bewijzen maken om een aantal acties voor elkaar te krijgen. Dan gaan er een paar knappe koppen, die gaan even bij elkaar zetten. En die heeft het volgende betocht. Ze kennen jou Buggerleaks, Adrie de Boer, haar krijgsjong, die ken jou boeken. Online, als je zegt, dat is wat van een familiefeest. Hij shot er goed uit, klinkt mooi, je kan hem boeken. Komt er live bij jou thuis. Ik voor van een familiefeest, neem maar op. Voor je personeelsuitjes, je kan hem boeken. Je kan op diezelfde website, ik een bod waan in uw online kunstveiling. Ja, wist. Alle benen van de legere squallen hier, van groep 1 tot 8, van oud tot jong, gaan een schilderij maken van Uze, Frieslands mooiste, Wettertoer. En al die schilderijen, ja, Pakers en Beppers hadden met het eerste bord, die mij bierden. Maar elke groep had ik voor jou hele mooie schilderijen maken. En dat ken je jou thuis. Dat ken je ook bieden. Zo'n schilderij kan je van jou wijzen. En zo goed, want daar ben ik echt 2 echte wilkes bij. Den jongen ken je bieden op een kilt makketrof vrouw van de Sluis. En die is trouwens van stof maken. Ja, de schilderij, hè. Als je denkt, ja, dat is al een mooi aardig in deze crisistijd. Ik wil witte werk aan taban. Ben boter bij de vis. Concreet een prijs. Daar heb ik een aantal acties voor betocht. Je kent online. Ja, het is wel een soort, het is wel een verhaal. Je hoort al net onthouden. Ik heb een briefje. Als je show op Doch het voor in Dwarp _lippenhuizen.nl vind je al de acties ik weer om. Wij hebben daar een kalender. Voor 10 euro heb je in full color. Ja, hij ziet er heel mooi uit. Ik ga maar jong. Alle foto's van uw talenten die je hoort, die ken je van jou wijzen. Hij jou juist bijvoorbeeld door de Liphuister Heide fietst. En toch van, wat ziet het er mooi uit, die mooie PS Heide. Dat wil ik in de tuin, hè? Nou, dat ken. Wij gaan online te keep, dop of struikheide. Per kantenmeter kan het van jou wijzen. Dat ken trouwens ik gemengd. Dus maar krijg wat jou wil. Ik ken jou u's, en die is versmaker, dat hij is jong. Uw Liphuister kruidenbitter kan je daar krijgen. Allegaar te keep op DIFDD Turfke Lippenhuizen.nl. Ja, hallo meneer.
Wie bent u en wat doet u hier? Ik ben Teunis en ik ben van de Liprunners. Dat is de loopgroep van Lippenhuizen. En dat is een groepje enthousiaste mannen en vrouwen die elke week wat trainen voor bepaalde lopen, wat we dan mooi doen. Oh, dat klinkt heel sportief. En wat doet u hier? Ja, wij ben hier even om te rennen, even een loopje te doen. We moeten even een aftrap doen, even een start met een aantal enthousiastelingen. En dan, ik geloof dat we dan niet nog wat te drinken krijgen daar bij die kookpot of zoiets. Ik weet niet correct. Ja, dat liep het lekker natuurlijk, hè? Maar zoals ik het goed begrijp, zetten jullie je looptalenten in om geld in te zamelen voor het goede doel wat wij hier vandaag hebben. Doch het voor die dorp Lippenhuizen, het multifunctioneel centrum. Ja, dat klopt. Wij hebben uw sponsorlitten. We hebben natuurlijk ook een hoofdsponsor, maar we hebben op een gegeven moment gezegd van misschien zijn er meer mensen die uw sponsoren willen. En wij hebben op een gegeven moment gezegd van uw trainingskilometers we sponsoren. Ik zit er behoorlijk oud trained uit, want we hebben niks zoals die aan trainen. En dat heeft aardig wat geld opsmitten. Ik geloof dat we ongeveer €200 opsmitten hebben. Nou, dat is een goed begin. En een goed begin is het halve werk. Kijk eens wie daar aankomen. Dat zijn de rest van de Liprunners. Hallo. Ik kan me zo voorstellen dat collega's en bekenden van de Liprunners denken van... wij willen de Liprunners ook steunen. Dat kan op www.dfdd-lippenhuizen-nl. Liprunners. En ik zou zeggen, jullie gaan van de week vele kilometers lopen. Klaar voor de start. Af!